Oswald. De kampeertocht. Kijk, Winnie. Wat een prachtig weer voor onze kampeertocht. We gaan pakken. Oh, wat pak ik in? Iets lekkers gaat erin. Een deken misschien, wordt het fris. Vergeet de tent niet en misschien een lied. Ja, ik weet hoe leuk kamperen is. Wat zal ik doen met de deken? Goed idee, Winnie. Hup, twee, wij hebben nu alles mee. Hup, twee, drie, vier, op naar Henry, die woont hier. Ga je mee kamperen, Henry? Ik weet het niet, Oswald. Het kan wel gaan... regenen. Het gaat niet regenen. Het is lekker zonnig buiten. Oh, zeker. Nu wel. Maar het weer kan snel omslaan. Kom op, Henry. We zetten een tent op. Dan maken we een kampvuur en dan roosteren we marshmallows. Marshmallows, zeg je? Yummy. Ik ben over een paar minuten gepakt. Oké. Ik wacht buiten. Hup, en 1 en 2 en 3, wij wachten nu op Henry. Hey, kamperonies, zin in deze hartstikke leuke dag? Jawel. Wat heb je allemaal bij je, Henry? Spullen voor als het gaat regenen. Ik wil liever niet dat mijn veren nat worden. Hotse me knotsen, het gaat niet regenen. Misschien niet, maar ik neem geen enkel risico. Kampeerders, op weg. Hup twee, wij kamperen, hupsakee. Dit lijkt me een heel mooi plekje. Hier? Maar we zijn nog maar net in het park. Precies, ja. Als het regent, zijn we in een wip weer thuis. Dat daar lijkt me een echte regenwolk. Er is veel lawaai hier, Henry. We willen kamperen waar je er niks van hoort. Kom mee, ik weet een mooie plek. Hup, twee, drie, vier. Rust en stilte geeft plezier. Daar, op die heuvel.
dat is een hele mooie plek. Maar is het er niet erg hoog? Als het regent worden wij wel als eerste nat. Nee, het gaat niet regenen, Henry. Hup twee, klim en klim en klim maar mee. Het gaat zo toch regenen, hè? Kijk, je kan grote stad helemaal zien liggen. Is het niet hartstikke mooi? Kom op, Henry. De tent staat bijna en jij gaat erbij liggen. Ja, ik ga mijn spul al uitpakken. Eens kijken. Paraplu, regenhoed, zwembroek, duikbril, haardroger. Het begint nu toch wel te regenen. Regen? Zei je regen? Aha, het regent dus toch. Onze kampeertocht is denk ik voorbij. Inpakken en wegwezen. Ik wist dat dit van pas zou komen. Mijn poncho. Mijn paraplu. Mijn regenhoed. Kom dan hier. Hup, 2, 3, 4. Kom naar huis, het regent hier. Je had helemaal gelijk over de regen, Henry. Oh, mijn arme veren. Nu we niet kunnen kamperen, is onze hele dag naar de knopper de knoppen. Wacht eens even. We kunnen de tent hier in de woonkamer opzetten. Dat is een super duper idee, Oswald. Maar je kan toch niet binnen kamperen, Oswald? Tuurlijk wel. Hey, wacht op mij. Dit is perfecto, Oswald. Neem een marshmallow. Iemand sardientjes? Nee, dank je. En dit is ons kampvuur. Dan vertel ik enge griezelverhalen. Oeh, er was eens een grasmaaier. Nee, veel te eng. Zal ik dan een kampvuurlied zingen? Dat is een beter idee. De tent stond maar net, toen begon het gespet. Maar wij weerstaan een wolkbreuk. Want zowel op het gras als hier achter glas vinden wij kamperen heel erg leuk. Ja, wij vinden kamperen heel erg leuk.
is weer droog. Wil er iemand weer terug naar het park? Ik niet. Ik niet. Van nu af aan ga ik alleen nog maar kamperen binnenshuis. De tent stond maar net, toen begon het gespet. Maar wij weerstaan een wolkbreuk. Want zowel op het gras als hier achter glas vinden wij kamperen heel erg leuk. Ja, wij.